Op 6 maart tussen zo'n en 8 uur kreeg Jouke Spoelstra het verlossende wut. Hij mij burgemeester worden van de gemeente Westerveld in Drenthe. Spoelstra wie haast 18 wethouder en de eerste loco-burgemeester in de gemeente Achtkarspelen. Ik kwam eigenlijk wel op mijn paard. Natuurlijk maken ze van de bewust de keuze. Maar ik had er net altijd van jongs gewoon van droomd om burgemeester te worden. Maar eigenlijk gelde dat ik al voor mij als wethouder en sowieso de politiek hier ik net altijd van alles bij. Dus ook met als er mijn oorrekking komt, is het hartstikke leuk. Wethouder natuurlijk, ik dagelijks bestuurder in de gemeente. Maar op een gegeven moment begin je vol mij te denken als wethouder. Hoe is er straks in zo'n 8 jaar? Wat zou nog een hele mooie stap wijzen, met name in het lokaal bestuur. Ja, dan is wel bewust nadenken op burgemeesterschap. En met name in de Pottenlandse gemeente. En dat is heel mooi slagen. En net steende dat er net meer in Friesland werkt, viel Drenthe ook als thuis kom. Van de dwarscultuur, die hier heel sterk is en het samenhorigheid. Nou, in Friesland hebben we altijd de meerskip, hier hebben we het naberschap. Ja, dat is ook wel een beetje gelijk. En natuurlijk zo altijd naar de verschillen tussen Friesland, Drenthe, Grijs, hoe leidt dat? Maar Leeuwen bij meer overeenkomsten als verschillen daarin. Spoelstra zijn gezin hebben krek de kaai van haar nieuwe huis in Diever kregen. Het normale leven in de gemeente Westerveld kan nou dus beginnen. Maar als burgemeester is prachtig. Dat je bijvoorbeeld naar voetbal in meist. Bij Diever Babs. Dat hij voetballing is. Dat die dochter naar school brengen kerst eren. En als burgemeester ik de signaal vanuit de samenleving op een andere manier binnenkrijgt. Dan puur hier achter het bureau op het gemeentehuis. Dus ik wil gewoon correct als iedereen in ons ik lekker mij doen. En dat is ook voor u beiden. Dus, maar met name voetbal is voor mij een uitlaatklep. Dus lekker even vleien en lekker even draven. En Diever Babs, het sjaaltje hing hierachter. Speelt het in de competitie werd een heel dorp vanuit Westerveld in spelen. Dus automatisch kom ik op verschillende sportcomplexen hier te laden. En als de nieuwe burgemeester kiezen moest tussen Friesland en Drenthe? Ik ben bossen eerlijk. Ik ben Fries, geboren, getogen, dus dat kreeg er nooit meer uit. Alleen nog de plattelandsgehalte, hier ik weer in Drenthe. En we zijn kritiek even de manier waarop de dorp hier in Drenthe vormjong ben. Prachtig. Dus ik hou heel veel van Drenthe, van de bossen. En dat is net van niks dat we in december de snelgroeiende gemeente van Nederland binnen. 250.000 toeristen die hier op 60 vakantieparken en campings binnen. Ja, ik denk dat dat genoeg zei toe de aantrekkelijkheid van Westerveld. Best hier juist als Fries, ik jubelt thuis vele kerst.